Dit is een van de stilste plekken op aarde. En dit is juist het tegenovergestelde. Dit is de dode kamer. 99,99% van al het geluid wordt geabsorbeerd, waardoor je alleen jezelf nog hoort. En dit is de galmkamer, waar elk geluid met zo'n 6 seconden wordt verlengd. Deze 2 kamers vind je in de Technische Universiteit Delft. En vandaag krijgen we alle uitleg over waar deze kamers voor zijn en vooral hoe ze precies werken. Inclusief een paar heel bijzondere gasten. Dit zijn de galmkamer en de dode kamer in Delft. Mijn naam is Roland Horsten en ik werk als technicus op de faculteit Technische Natuurkunde. Op dit moment werk ik in een onderzoeksgroep optica, maar ik heb jarenlang gewerkt op een onderzoeksgroep akoestiek. En vandaar dat ik toegang heb tot een akoestisch dode kamer en een nagalmkamer. Ja. Wat een van jouw wensen was om ooit eens een keer te kunnen zien. Ja, precies. Dus we zijn heel blij dat het gelukt is. Degene die heeft het ingestuurd, heel erg bedankt. We gaan vandaag een hele hoop zien. Ja. We gaan de akoestisch dode kamer gaan we zo meteen in. Die is achter deze deur. Ja. Je zegt zelf de nagalmkamer. Ja. Dat is de tegenhanger, neem ik aan. De tegenhanger, ja, klopt. En je kon ons meenemen in hoe dat die kamer precies werkt. Ja, ik kan je uitleggen hoe die kamer werkt. Ja. Wat precies, waarom reageert hij zoals die reageert, zoals we daar dadelijk in gaan staan. Om te kijken van, als we dadelijk gaan luisteren van hoe dat klinkt, dat geluid, dan zal het een hele speciale ervaring zijn voor je. Mm-hmm. En ook in de nagalmkamer. Maar waarom is dat zo? Ja, dat willen we weten. Gewoon, en waarom heb je die überhaupt? Ja. Dus dat gaan we dadelijk over hebben. We staan hier nu in een kamer, we hebben het over geluid, dat is natuurlijk heel ingewikkeld. Maar als ik praat, dan, als je dat visualiseert, dan moet je het eigenlijk zo zien dat mijn stem wordt weerkaatst tegen allerlei harde oppervlakte. Ja. En dat is de galm die je hoort. Eigenlijk besef je dat niet dat die er is. Maar die is er wel. Als je je daarvan bewust bent, dan ga je dat wel horen. Dan ga je dat wel doorhebben. Mm-hmm. En dan kun je horen hoe een kamer bijvoorbeeld opgebouwd is. Deze kamer heeft allemaal harde wanden. Dus je hoort, als je er heel goed op gaat letten, hoor je een zekere nagalm. Als je hier gordijnen zou hangen, dan wordt het geluid geabsorbeerd door die gordijnen. Mm-hmm. En dan zou dit heel anders klinken. Zou dat veel stiller en rustiger klinken. Ja, een tapijtje op de vloer, gordijnen. Ja. Dus als je een nieuw huis koopt, alles is leeg. Dan klinkt het heel anders dan dat je het gewoon gemeubileerd hebt. Ja. En dat heeft allemaal met het absorberen of weerkaatsen van geluid te maken. Exact. En hoe je dat zelf dan waarneemt met je oren. Oké. Nou, laten we eerst eens even die dode kamer ingaan. Goed. Akoestisch dode kamer. Ja. Alright. Nou, kom verder, Bart. Oh. Dit klinkt echt heel gek. Wat we nu hier hebben is een ruimte van 10 bij 10 bij 10 meter. Oké. Op de muren zitten er allemaal gekke pionnetjes. Heel veel? Heel veel. En het idee is dat het geluid wat je wilt doen met je experiment of wat wij voortbrengen, komt in die pionnetjes terecht en komt er niet meer uit. En vandaar dat het zo stil is. Dus die nagalm die we net hoorden in het gesprek in de voorkamer, is hier nu totaal weg. En als ik nu ook gewoon praat met jou en ik draai me om en ik blijf doorpraten met je, dan zal je merken dat mijn geluidsniveau heel erg wegzakt in jouw ervaring. En als ik weer naar je toe draai, dat je me weer goed hoort. Heel gek. Je blijft op dezelfde plek staan, maar je gaat weg, als het ware. Ja. En ik heb ook voor mijzelf nu het gevoel dat ik heel hard moet praten om me verstaanbaar te maken voor jou. Ja. Dat is natuurlijk onzin. Ja. Maar dan zul je dadelijk in de nagalmkamer, zul je dat effect heel erg zul je heel anders ervaren. Ja. Dat je juist heel
zachtjes en heel langzaam gaat praten. Je moet je voorstellen dat het geluid wat nu van buiten zou komen, dat wordt zoveel mogelijk weggedempt. Omdat dit is een betonnen constructie, dus daar komt al heel weinig geluid van buiten naar binnen toe. Voor de rest is het deze hele kubus waar we in staan, die staat los van het gebouw. Oh. Hij staat gedempt op poten. Dus alle trillingen, alle geluiden die van het gebouw zelf afkomen, die komen hier nauwelijks naar binnen. Wat we zelf voortbrengen, wat we zelf produceren aan geluid, of dat nu door een luidspreker is of door ons, doordat wij praten met elkaar, wordt allemaal gelijk geabsorbeerd in de wanden. Dat is heel gek. En als je heel stil bent, als je nu even gewend bent aan het geluid, dan kun je ook, hoor je een beetje ruisen in je oor, dat hoor je suizen. Ja. En dat is bloed wat door je oren heen stroomt. Dus je hoort je eigen bloed suizen. Ja. Wat je vroeger in de schelp hoorde, ik hoorde zee. Ja. En nu hoor je het gewoon... Ja. Het idee erachter is, achter die pionnen, die zijn helemaal gevuld met glaswol. Kun je die voelen of niet? Of liever niet? Je mag er eigenlijk niet in knijpen. Maar ik ga niet knijpen, ik ga het zo... Je mag er zeker wel even aan voelen. Oh, maar het is een soort van dat matras-spulachtig. Dus het geluid kan er echt in. Ja. En door het glaswol wat hierin zit, het geluid botst tegen de haartjes van het glaswol. Die trillingen, de geluidstrillingen, die worden eigenlijk omgezet in warmte. Dus alle energie van je geluid wordt omgezet in warmte. Niet dat die dingen heet worden, want zo werkt dat niet. Maar, en kan er eigenlijk niet meer uitkomen, kan niet meer terugkomen. Oh, dus in plaats van wat we net hadden, het wordt gereflecteerd aan alle kanten. Hier wordt het geabsorbeerd en weggehaald. Die trillingen die worden als het ware stopgezet. Juist. Dus het geluid verdwijnt ook echt. Ja. Oh, bijzonder. Ja. Tot op zekere hoogte, want je kunt niet alles wegdempen. Nee. Maar voor een groot deel gaat het heel goed. Nou, de tegenhangers zijn bijvoorbeeld deze nopjes. Ja, die dan mensen dan wel eens tegen de muren aanplakken. En als je goed kijkt, dan zijn dat eigenlijk kleine gasbelletjes. Als je goed dichtbij gaat kijken. Ja. Wat er eigenlijk gebeurt is dat als het geluid nu hierin komt, dan reflecteert het ook nog, maar dat reflecteert alle kanten op. Dus je krijgt een heel diffuus geluidsveld. En waardoor het gaat één keer en het spreidt zich helemaal uit. Juist. Ja. Waardoor je de bron niet meer hoort. Want nu hoor ik jou naar mij praten. Ja. Maar als jij diffuus geluid zou kunnen produceren, dan zou ik dat ook overal horen. Ja. Okay. Dus mensen plakken wel eens eierdopjes tegen de muur aan of dit soort materiaal. Ja. Maar eigenlijk moet je dit gebruiken. Dus, zeg je nu dat dit gewoon niet werkt? Of niet goed genoeg? Als je geluid zult dempen, dan gaat het niet werken. Wil je zoveel mogelijk de nagalm, dus de reflecties uit een ruimte halen, dan zou dit wel goed kunnen werken. Oké. Ja, ik wou zeggen, dit zie ik niet zo voor me in mijn woonkamer. Nee, dat kan me voorstellen. Ja. Oké. Ja. Dat was een leuke kijkersvraag. Hoe stofzuig je dit ding? Niet. Nee, dat zie ik. En ook als je iets kwijtraakt, ja, dan heb je een probleem. Ja, dat is ook weer zo trouwens. Als je je bil erin laat vallen, dan ben je hem kwijt. Ja, dat is ook goed om je te beseffen, ja. Maar wat wordt hier nou gedaan? Wat test je hier? Nou, wat je hier test is om te kijken van, stel je voor dat je een speciale microfoon wil meten. We hebben bijvoorbeeld een onderzoek gedaan voor een richtingsgevoelig gehoorapparaat. Een promovendus Wim Soede is daar ooit mee begonnen. En je wilde eigenlijk de oorschelp langs je oor, wilde je zoveel mogelijk met dat richtingsgevoelig gehoorapparaat wilde je nabootsen. Ja. En wat we deden is, we zetten daar in die hoek zetten we een luidspreker neer. Hier zetten we de microfoon op een draaitafel en lieten we die microfoon ronddraaien. En konden we precies meten wat die microfoon doet onder een bepaalde hoek. Oh ja. Dus als ik nu naar jou praat, dan hoor je me goed. Maar als ik me omdraai, wat ik je net liet horen, dan hoor je me een heel stuk minder. Ja. Nou, met dat experiment deden we dat eigenlijk ook, exact hetzelfde. En je wordt hier dus niet gehinderd door harde wanden, door reflectie. We konden buiten de ruimte konden we het signaal meten. En konden we zo het microfoontje steeds en steeds beter maken. Maar is dat nog nodig in de toekomst? Kunnen we niet inmiddels alles met computermodellen? Ik weet niet wat de toekomst gaat worden van deze ruimte. Maar er worden hier nog wel zeker metingen gedaan en uitgevoerd. Ja.
Door met name studenten. Studenten, ja. Maar ik neem aan ook anderen, want is dit de enige in Nederland? Ik zou niet weten of dit de enige is in Nederland. Maar het wordt zeker wel verhuurd ook aan bedrijven. En ook de nagalmkamer, daar worden ook metingen gedaan in bedrijven. Door bedrijven, ja. Nagalmkamer. Ja. Daar moeten we ook nog naartoe. Daar moeten we ook nog naartoe, ja zeker. Ik zal heel eventjes voor de grap deze deur een keer een klein beetje open en dicht doen. Oké. Wow. Hoe groot denk je dat de ruimte is? Die Ja, hier alsof het zit? echt mega groot is. Zo klinkt het. Ja. Ik zou zeggen, stap naar binnen. Nee. Oh? Nou, dit is de tegenhanger van de akoestisch dodenkamer. Je merkt al dat ik wat langzamer ga praten. Ja. Omdat we anders bijna niet verstaanbaar zijn. Het grappige aan deze kamer is, als je goed kijkt, is dat alle wanden die staan onder een hoek van elkaar. Zelfs het plafond. Oh ja. Dus het geluid wat ik nu produceer, weerkaatst tegen al die wanden voordat het bij jouw oor komt. Het is je bent een kathedraal, ken ik. Ja? Maar dit is keer 50. En als ik hier nu klap, Ja, ik wacht probeer tot maar. het stil is. En dan moet je tellen hoe lang het duurt. Oké. Zes, iets. 6 seconden. Ja. En die panelen zijn allemaal zo gehangen. Om zoveel mogelijk het geluid zo lang mogelijk weg te laten afleggen. Om die nagalmtijd zo lang mogelijk te maken. Oh, ik dacht in die dodenkamer word je gek. Maar hier, Dit is, hier zou je niet lang kunnen blijven. Tenzij je heel stil aan het werken bent, maar... ja, maar dit is alles maakt geluid. Wat bizar dit. Knopjes leggen, altijd. Nou. We hebben een mesje. Dit is dus in de dodenkamer, waar het geluid misschien meteen weg is. Komt-ie. Gewoon, dat was het, meer niet. Oké, even wachten. In de galmkamer. Wow. Heel... Nou, een typisch onderzoek wat je hier zou kunnen uitvoeren is bijvoorbeeld van... Als je hier nu een absorptieplaat plaatst, van hoeveel dempt dat het nagalmeffect, de nagalmtijd. Dus hoeveel absorbeert zo'n paneel. Dus als een fabrikant een nieuw type paneel produceert, zou die dat hier kunnen meten. Ja. Wow. Ik moet ook veel meer mijn best doen om jou goed te kunnen volgen. Maar je merkt ook hoe jij praat nu. Ja. Het is op een heel langzaam tempo. Je bent heel geconcentreerd bezig met praten. Ja. En daarom is het ook heel belangrijk in ruimtes om die nagalmtijd zo laag mogelijk te krijgen. Om het comfortabel te maken voor elkaar. Ja. Want als je hier een vergadering zou moeten houden, dat hou je verschrikkelijk. 5 minuten vol. Ja. Dan is het dodelijk vermoeiend. Ja. En nou is het voor ons nog anders, want ik heb hier mijn bron, jij hebt jouw bron. De camera heeft nog een microfoon bovenop zitten, dus die neemt meer omgeving op. Dus ik kan ook even, als ik nu in de montage even nu alleen het omgevingsgeluid van de camera laat horen, dan klinkt het zo. Dan hoor je nu niet meer onze bron, want wij zitten hier heel dichtbij, maar dan hoor je hoe het geluid helemaal klinkt. Dat is heel gek.
Het is een mooi geluid, dat wegvagen van het geluid. Ik weet niet of je kan zingen, Bart. Maar als je of je kan zingen. Nee. Maar dat zou wel heel speciaal zijn als je nu hier zou zingen. Ja. Nou, daar hebben we goed nieuws over. Oh? Want zometeen komt het Nederlands Kamerkoor komt hier zingen. En in de Dodenkamer. Dus ik ben heel benieuwd hoe zij dat gaan ervaren. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaat klinken. Squid Game. Er gaat niks uit. We gaan niet nu, toch? Squid Game. Ja. Wij zijn het Nederlands Kamerkoor. Het Nederlands Kamerkoor. Het hele koor, ja. Ja, met hoeveel zijn jullie normaal gesproken? Ja, we hebben een kernbezetting van 16 zangers. Dus per stem 4 zangers. We zijn ook wel vaak met grotere bezettingen. We zijn dus ook wel af en toe met kleinere clubjes. Met 12 of met 8. Of in dit geval met een kwartet. Een delegatie van het Nederlands Kamerkoor. Kijk, mooi. Want wat is het Nederlands Kamerkoor, als je dat kunt beschrijven? Nou ja, volgens mij, wat wij als zangers altijd graag zeggen is... we zijn echt een ensemble van professionele zangers... die allemaal heel erg goede solistische capaciteiten hebben. Ze zijn een ensemble van solisten... die ook heel goed weten hoe ze samen zingen en mengen. En we bestaan al bijna 90 jaar. In 1937 is het begonnen. En we zingen in heel veel verschillende... facetten. We zingen a cappella, dus onbegeleid. En we zingen met grote orkesten, met kleine orkesten, met allerlei soorten muziek. Zeg maar. We dekken de hele muziekgeschiedenis, denk ik. Klopt. Ja. Vanaf vroeg renaissance, middeleeuws tot hedendaags. Maar jullie gaan de hele wereld over. Ja, soms wel. Ja, klopt. Ja. Jullie hebben hier nog nooit gezongen, neem ik aan? Nee. Wat voor ruimtes... Wat doen jullie normaal gesproken? Ik zie dan klassiek is kerken, concertgebouwen, dat soort zaken. Klopt. Dat is gewoon... Ja. Dat is voor ons doet. dagelijkse kost. Dagelijkse kost. Ja. Nou, daar gaan we vandaag dus ook iets van maken. Ja, dit is heel bijzonder. Wat gaan jullie zingen? Weep on Mine Eyes. Oké. Van Bennett. Van John Bennett. John Bennett. Het is, wij noemen dit vroeg barok of renaissance, eigenlijk renaissance muziek. Oké. Ja. Weep on mine eyes and see not. Weep on mine eyes and see not. Weep on mine eyes. Weep on mine eyes and sees not. And sees us, these your spring dust, these your spring dust, these things in spring night, methinks in green breeze not. Oh, when begin you to swell so high that I may drown me in you, that I may drown me in you. Oh, when, begin you to swell so high that I may drown me in you, that I may drown me
Wauw. Het maakt het wel heel intiem. Ik had wel nu echt het gevoel dat we alleen voor dit cirkeltje aan het zingen waren. Zeg maar. Ja. Normaal, als we optreden, dan zing je natuurlijk voor een publiek. En dat zit dan meters ver weg en tot heel ver. En dat zou ik me nu echt helemaal niet... Ik was ook helemaal niet meer bewust van wat er verder was dan dit, zeg maar. Eens. Ja, grappig. Dus het viel eigenlijk wel mee. Ja, maar Het is wel een enge gevoel eigenlijk. Kwetsbaar. Het is, ja. Het is echt een kwetsbaar gevoel van het op welk moment kan vallen, zeg maar. Je wil geluid geven omdat je niks terugkrijgt. Ja. Precies. Dus ja, dat was... En ik ging ook fouten zingen. Ik dacht, in de afslag, paniek ja. was ik een beetje. Ja, precies. Ja. En dat is ook de reden dat ik jullie wilde hebben. Want jullie zijn natuurlijk hele andere dingen gewend. Ja. Dan in zo'n kamer. Dan staat je zo meteen misschien nog wel iets veel ergers te wachten. Ja, misschien is dat veel moeilijker. Het valt wel mee. Het kan. Alsof jullie met 1000 man waren. Gewoon. Ah ja, oké. Zo klonk het.
was echt heel... Ik had echt kippenvel tijdens gewoon die eerste tonen. Daar valt het weg. En hier is het... In die andere ruimte kreeg je alleen maar de informatie van die stemmen. Ja. Dat was alles. En hier krijg je die informatie, maar in een totaalklank die enorm overweldigend is. Ja. En je moet dus heel nauwkeurig luisteren. Waar moet ik nou luisteren eigenlijk? Veel moeilijker eigenlijk, denk Ja. ik. Nee, ik denk even in termen van als je een oefenstudio hebt, dan is die vaak heel droog. Ja. Dus en daarvan wordt dan wel vaak gezegd, van nou ja, dat is dan eigenlijk heel goed. Want als je daar kan, dan kan je het overal. Maar eigenlijk, als je daar kan je het dus niet in zo'n galmkamer. Nee, precies. Dus wat dat betreft is het ook wel weer interessant om... maar dan, ik zou het niet te lang achter elkaar doen. Volgens mij word je horendol. Ja, echt helemaal Ontzettend bedankt. Ja, hartstikke Bedankt leuk. jij. Jullie bedankt. Ja. Bedankt. Heel bijzonder om dit te doen. echt wel. Met deze dode kamer kun je mooie testjes doen. NASA laat bijvoorbeeld kandidaat-astronauten in de kamer op water drijven. Als ze niet gaan hallucineren en gefocust blijven, zijn ze weer een stap verder om naar de ruimte te mogen. En Harley-Davidson test bijvoorbeeld haar motoren in zo'n kamer in Amerika. Er wordt gekeken naar het stiller maken van de motor zonder dat iconische geluid te verliezen. Nou, daarnaast worden beide kamers natuurlijk voor eindeloos veel onderzoeken gebruikt. En vandaag dus voor deze video. Weet je dat ook weer. Enorm veel dank aan Roland Horsten van de TU Delft voor het verhaal. En natuurlijk aan het Nederlands Kamerkoor voor hun bijzondere optreden. Dank aan Oostendorp voor alle kilometers door heel ons land. En dank aan jou als je lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm veel dank voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.